Goedenavond, dames en heren. Heel hartelijk welkom op deze 5e college tour. En zoals u al ziet, we hebben de studio in Drachten ingeruild voor een plek op locatie. En niet de minste, want u herkent hem hoogstwaarschijnlijk al wel. We staan bij stal Chardon, bij de kampioen van de hengstenkeuring, Jurre 495. Vanavond hebben we dus een avond met fokkers. We hebben 4 afleveringen college tour gehad. Veel theorie. En hoe doen we dat nou met de paarden? Vanavond gaan we het echt met 4-tal fokkers erover hebben hoe zij dat in de praktijk gaan beleven. Voor fokkers eigenlijk altijd hun eigen fokdoel, hun eigen fokkerij, hun eigen gedachten erbij. We vinden het leuk om dat samen te delen en die discussie met elkaar aan te gaan. Zonder te zeggen, zo moet het, of dat is goed of dat is fout. We kunnen lekker ons eigen fokdoel daarin hanteren. Dus daar gaan we het vanavond over hebben. En ik ga u zo dadelijk even de fokkers aan u voorstellen. Maar niet voordat ik even stal Chardon, de andere hengsten ook even aan u voorstel. IJzer 489, de tuigtopper. En dan komen we hier bij onze uit Australië afkomstige Bastiaan 510. Ze staan even te eten. Jelme heeft ze nog wat gegeven net, maar straks zult u ongetwijfeld de hengst even kunnen bewonderen. Ik heb hier een 4-tal fokkers bij me zitten. Welkom allemaal. Leuk dat jullie er zijn om vanavond mee te werken aan dit Fokkerscafé. Ik zal ze even met u doornemen en aan u voorstellen. Natuurlijk beginnen we met de jonge dame, Amarins de Vries. Amarins is 30 jaar jong. 2 maanden geleden net bevallen van haar tweede zoon. Gefeliciteerd nog, Amarins. Dankjewel. Hij moet het vanavond voor de eerste keer alleen doen, maar we zijn blij dat je er bent. Jij bent eigenlijk een van de 400 jong KFPS-leden die wij rijk zijn binnen het stalboek. En tot vorig jaar was je ook in het bestuur actief bij het Jong KFPS. Je bent een trotse bezitter van 7 Friese paarden, groot en klein, met de stalnaam ADV. Je bent niet in het zadel geholpen in de fokkerij met een mooi merrielijntje van je familie. Je hebt het eigenlijk op eigen kracht moeten opbouwen, waarvoor veel respect. Paarden gekocht, weer verkocht, bemiddeld. Ook je pensioenstal moet je dus eigenlijk zelf bekostigen. En eigenlijk is je hobby ook een beetje uit de hand gelopen, heb je wel verteld. Want het is een beetje semi-professioneel geworden. Ja. Ja, en nu ga je nog een stap maken in april. Je vertelde het me van de week aan de telefoon, dus ik vind het leuk dat we het kunnen delen. Dus dat je een hele mooie accommodatie gekocht hebt, waarschijnlijk. En dat ga je in april betrekken. Waar je eigen paardenbedrijf gaat opzetten. Ja. Ja, hè? Ja. En toen zei ik, nou, van hoeveel boksen krijg je dan? Nou, er kunnen wel 40 paarden staan. Nou, 40, zoveel zul je er toch misschien niet gaan houden. Nou, toen werd het even stil aan de andere kant van de lijn. Jawel dus. Dus ambitieus, hartstikke mooi. We wensen je nu al heel veel succes. We gaan het straks ook over jouw fokkerij hebben. En dat is onder andere lijn 65 met jouw Deutsche Merrie Adina G. Die over 2 weken ook een veulen krijgt. Ja. Heb ik begrepen, dus vol verwachting, klop je hart. Van Amarins gaan we door naar Roelof. We steken even kruiselijks over. Roelof Tjeertsma. Welkom ook, Roelof. Jij bent vandaag eigenlijk een beetje de afgevaardigde van jouw hele familie. Dat zei je nog met klem, want het is een familiebusiness bij ons. Een echte Friese paardenfamilie kom je uit. Jouw schoonouders Marten en Geli van der Meer hebben Wirmer van de Boppenlanden gefokt. Nou, en dan weet u het allemaal, die is met de Lisanne Veenje Grand Prix, internationaal Grand Prix paard. En ook paard van het jaar 2020 geworden. Dus de Van de Boppenlanden fokkerij, die hebben jij en je vrouw Joukje samen doorgezet. En jullie hebben ook je eigen fokkerij ingebracht. En dat mag toch ook wel een naam hebben. Want Els FT, ook een welbekende, de Faberdochter, is ook al eens paard van het jaar geworden. Ja. En daar hebben jullie uit die stam 50 een prachtige lijn opgebouwd. En ik denk ook dat je zo dadelijk in beeld bent. En dan kunnen we even naar achteren doorschuiven met de camera. Want jij zit niet voor niks op deze plek, Roelof. Nee, zeker. Achter jou staat Helmer T. van de Boppenlanden. Een Jurre uit een Weert. Ook een kleinzoon van Els. En we zullen hem zeker zien op de voorrijdagen komende zomer. Dus ik zit hier trotse fokker in ieder geval. Ja, absoluut. Hartstikke goed. Je krijgt dit jaar 3 veulens, vertelde je me nog van de week. Een Ime 507, een Omer 493 en een Teun 505. Ja. Nou, daar kunnen we volgens mij ook nog wat vragen over stellen straks. Dat komt ongetwijfeld nog aan de orde. Zeker. Nou, met Roelof steken we even over naar de andere kant. Daar zit Bouke de Boer. Ja, heeft Bouke eigenlijk nog introductie nodig, zou je je afvragen? Hij is
Natuurlijk oud-hoofdinspecteur van het stamboek geweest. Nou, en als u hem daar niet van kent, dan kent u hem ongetwijfeld als fokker van het jaar. Waar hij begin van het jaar voor gehuldigd is. En anders kunt u het altijd nog komende week in Friso lezen. Want er komt een uitgebreide reportage van hem en Lucille in de Nieuwe Friso te staan over zijn fokkerij. Bouke heeft het fokken van de Friese paarden eigenlijk van huis uit meegekregen. Ik denk dat hij, nadat hij heid en mem zei, dat hij ook meteen hinder zei. Ja, Toen wel bijna, ja. Ja, hè? Dus zijn enorme fokkerijervaring en ook zijn liefde voor de sport, voor de tuigsport, is dan eigenlijk ook best prachtig dat je nou ook hier zit vanavond. Je zit ook nog in de hengstenkeuringscommissie van KWPN Tuigen. Dus dat is ook nog dan kun je daar wellicht ook nog wel wat meer over zeggen in vergelijking met onze Friese paarden. Hoeveel paarden die precies heeft, ja, dat weet ik eerlijk gezegd niet zo heel goed. Mensen zeggen dat je meer paarden dan koeien hebt, Bouke. Ja, het is niet helemaal waar, maar er zijn zo langzamerhand wel een stuk of 35 paarden. denk ik. Ja, hè? 35. Ja. Kijk. De Van Bokkum fokkerij, dames en heren, die is eigenlijk heel beroemd. En al helemaal door de merrie uit deze stam 110, en dat is Annetje van Bokkum. Zij is een beetje de true type, de merrie der merries. Ze heeft alle predicaten gekregen die je maar kan bedenken. Preferent, prestatie, model, sportelite, triple A. Ik heb niks vergeten, Bouke. Hè? Nee, dat is het. Dat is het helemaal. Ja. Dus zij is het toonbeeld van hoe het in de fokkerij zou gaan. Leuk dat je er bent. En van Bouke steken we over naar Jan Vriend. Die zit op de hoek. Jan is 67 jaar en komt uit Noord-Holland. En toen ik hem van de week belde en zei... Jan, wat moet ik even over jou vertellen? Toen zei hij, nou, ik ben maar een beetje een amateurfokker. Nou, je bent er eigenlijk veel te bescheiden in, Jan. Want jij pakt de fokkerij wel heel professioneel aan. Sinds begin dit jaar ben jij ook voorzitter van onze fokkerijraad. Dat doe je met liefde, maar eigenlijk zeg je... jonge mensen moeten doen, Alice. Ja. Dus bij deze hebben we dat ook even gezegd, Jan. Wellicht dat er een aantal zijn die zeggen, nou, dat gaan we doen. Thuis op jouw bedrijf heb jij Friese paarden en ook tuigpaarden. Daar fok je ook mee. De Friese paarden gaan onder de stalnaam Van Meren Staten. En de tuigpaarden, daar ben je ook niet onverdienstelijk in die fokkerij. Want de merrie Carina, een wodka-dochter, is de moeder van Gardenia. En ik heb het me laten influisteren, dat snapt u wel. Maar zij is een ongekend goed tuigtalent. Heeft ook vele prijzen gehaald bij de HBC-stal, heb ik begrepen. Ja, het zit fokken. Klopt helemaal, hè? Dit jaar verwacht jij 1 veulen. Jouw kroonmerrie Foekjen, triple A, een Theeuwsdochter, uit stam 8. En die heb jij ook aangepaard met een laag verwante hengst, met Wieboud. Ook daar zit een gedachte achter en daar gaan we het ongetwijfeld vanavond ook nog even over hebben. Heel hartelijk welkom. Dank je. Dank jullie wel dat jullie er allemaal zijn. Dat was even een korte introductie, zodat iedereen thuis weet welke fokkers wij hier op de hooibalen hebben zitten vanavond. We hebben een aantal stellingen bedacht die we de revue zullen laten passeren. Maar ongetwijfeld heeft u thuis zelf ook nog ideeën of vragen of opmerkingen. Nou, laten we maar vragen vooral doen. Dan wordt u uitgenodigd om te bellen, of te appen, de appen met het nummer van het KFPS. Het verschijnt onder in beeld inmiddels. Het is 0512 523888. Dus app gerust uw vraag en dan zullen we het zo goed mogelijk proberen om die ook te beantwoorden. We hebben eigenlijk maar een uurtje of anderhalf. We gaan misschien iets uitlopen, dat ga ik u nu alvast maar verklappen. Want als het gesprek leuk is, dan blijven we gewoon doorgaan. En met deze fokkers kunnen we natuurlijk afzonderlijk allemaal wel een uur vullen. Maar we gaan toch proberen om een heleboel dingen in een korte tijd bij de kop te halen. Nou, ik hou op met praten, want u wilt vooral onze fokkers horen. We gaan eerst eens even los met de eerste stelling. Even een makkelijke inkomen over jullie fokdoel. Familiepaard, sportpaard of keuringstopper. Als je tussen die drie de keuzes moet maken, wat gaat het dan worden? Ammerins, mag ik jou het eerst vragen? Ja, nou ja, mijn passie ligt wel vooral bij het keuren. Dat vind ik het leukst. Maar die 3 dingen die gaan wel samen. Dat betekent een keuringspaard moet voor ons ook een familiepaard zijn. En anderzijds fokken wij ook wel echte sportpaarden. Ilja ADV is daar een voorbeeld van. Dat is een ontzettend talentvol paard. Wat het heel goed zal doen in de sport. Maar ja, dat is ook een goed keuringspaard. Dus dat valt met z'n drieën ook wel een beetje samen. Maar mijn passie ligt vooral bij het keuren. Dat is mijn ding. Roelof, hoe zit het bij jullie?
Ja, bij ons, als wij moeten kiezen uit deze 3, dan komen wij op sportpaarden. Daar ligt onze passie, onze hobby. Maar goed, wat Rens ook zegt, het ene kan denk ik niet zonder het andere. Je zult ook exterieurmatig toch goede paarden moeten fokken. Dus keuringen zijn niet onbelangrijk, heb je ook nodig. Je moet je predicaten versterken. Maar als we moeten kiezen, en dat was de stelling, uit deze 3, dan is het sportpaarden. Absoluut, in de dressuur. Ja. En de dressuur heel goed. Ja. Bouke? Nou ja, ik ben natuurlijk een tuigpaardenman. Ik fok graag een goed Fries tuigpaard. En dan zou je misschien denken, hij is altijd jurylid geweest, hij gaat voor het keuringspaard. Maar ik denk een goed sportpaard, die moet gewoon over een goed exterieur beschikken. Die moet goed kunnen bewegen, een goed fundament hebben, dat is heel belangrijk. En als je dat dan hebt, dan kan dat sportpaard ook een heel goed keuringspaard zijn. Die kan ook wel kampioen van de keuring worden. En ja, als je dan naar de keuring gaat, dan wordt het een familiegebeuren. Dus dan is het ook een heel mooi familiepaard. Paard, ja. Ja. Dat was een beetje een mooie vraag om op te starten. Jan, hoe zie jij dat? Ik begin toch bij het familiepaard thuis. Ik geniet thuis het meest met de paarden. Dat is gewoon zo het werk wat erbij hoort. En elke dag is dat weer een hobby wat je invult. En uiteraard wil je ook naar de keuring. Er past een modern Fries paard bij met goede beweging. Ja. En sport is dan weer daarachter weer. Kijk, het is ook een kostenplaatje, laten we daar ook niet vergeten. En als je toch je paarden fokken, je wil meer fokken, veulens. Je wilt ook nog in de sport, ja, dan het groeit niet op de rug. Dus dat is ook nog een aspect wat in ieder geval niet onderbelicht mag blijven. Nee, dat is helder. Kunnen we daar iets aan doen, Jan? Want ik neem aan dat in de fokkerijraad dat ook regelmatig besproken wordt, dit soort dingen. Ja, het is veel of wat meer fokken willen, meer veulens uiteraard, dat wil iedereen. En je proeft steeds dat de markt op dit moment toch wel goed is, want het is ook een economisch plaatje. Maar je weet ook dat het veel kost gewoon. En als je thuis land hebt, dan reken je dat niet. Want dat reken je niet mee, je hebt het toch. Maar als je dat allemaal moet of aanschaffen of uitbesteden, dan kost dat gewoon te veel. En ja, of je nou, het stamboek moet op de kosten letten, iedereen moet op de kosten letten, maar het telt wel op altijd. Ja. En zeker als je een sportelement bij doet. Ja, en als je toch een paar fokmerries wil houden, en dat wil ik graag, dan je kunt niet alles gewoon, dat is gewoon zo. Ja, dus het familiepaard bij de familievriend, heel goed. Ja. Ja. We gaan naar een stelling die we speciaal even hebben gemaakt, ook rondom het onderwerp inteelt en verwantschap. Het is ook jullie allemaal ongetwijfeld ook een item bij de hengstenkeuze. Als ik jullie nu de vraag voorleg, we hebben 2 passende hengsten. Welke wordt het dan? Een hengst met een hoge fokwaarde of een hengst met een laag verwantschap? Roelof, hoe zit het bij jou? Het hangt van meer zaken af wat mij betreft. Je kijkt natuurlijk eerst naar je eigen merrie. Dus daar begint het mee. Wat zou daar het beste bij passen? Wat vind je dan zelf belangrijk? Het gaat uiteindelijk ook om je eigen fokdoel en je eigen plaatje. Maar als je vanuit de stelling zou moeten zeggen, we kiezen tussen fokwaarden en laag verwant, dan zou ik dat laatste doen. Omdat fokwaarden, wij kijken er zeker wel naar hoor, maar wel met een schuin oog. Dus niet blind varen op de getalletjes wat mij betreft, maar meer kijken naar het paard, de combinatie. Ja, en als je al wat hoger in je verwantschap zit met je merrielijn en je kunt wat terug in die percentages door een laag verwante hengst, ja, moet je dat wel doen als de hengst aanstaat. Maar het is geen doel op zich vanuit fokwaarden. Nee. Dus dat is niet ons hoofddoel, om zo hoog mogelijk in die fokwaarden te komen, absoluut niet. Nee. Want het is natuurlijk wel zo, jullie fokken met stam 50. Iets die refereerde daar ook even aan een van zijn lezingen al bij de College Tour. Het is eigenlijk de meest wijdverspreide stam binnen ons stamboek. En toch komt ook Els FT bijvoorbeeld in de lijst terecht van laagverwante merries met een top fokwaarde. Ja, en of dan de fokwaarde de doorslag geeft of het laagverwante, dat is natuurlijk, dat komt uit zo'n rekensom. Hè. Uiteindelijk zijn faves in fokwaardes niet per definitie altijd de hoogscorende paarden, denk ik. Maar goed, de combinatie maakt het wel. En dan zeker de stam achter. Hè. Er zit natuurlijk nog bijzonder bloed achter. En Naan en Nuttert en Geert. Ja, dan krijg je die combinatie en dan wordt het interessant in zo'n lijstje. Ja, maar probeer je hem dan ook laagverwant te houden, de combinatie? Dat niet? Nou ja, kijk, je hebt al een voorsprong als je merrie hebt met een laag verwantschap. Maar nee, niet heel bewust. We hebben ook beert gebruikt op de fabermerrie. Ja.
dan lever je daar wat op in. Maar we hebben ook omen gebruikt. Kijk, en dan blijf je rond de 16-2, 16-3. Juist. Maar de hengst moet ons aanstaan om die keuze te maken. Maar we houden er echt rekening mee en we proberen wel laag verwant te blijven. Ook vanuit de fokkerij. Daar hebben we denk ik als stamboek best belang bij dat we laag verwante hengsten houden. Geldt dat voor de anderen ook? Of kijken jullie daar niet zoveel naar? Jan wel, weet ik zeker. Ik kijk er wel naar. En ik vind het goed dat het stamboek vorig jaar of 2 jaar terug die totale index geïntroduceerd heeft. Zodat het verwantschap meegewogen wordt. Want kijk, je ziet toch een aantal stempelhengsten, dat weten we allemaal vanzelf. Charles, Norbert, Beert in onze fokkerij. En ook terecht, want dat zijn niet van niks stempelhengsten, omdat ze zo best zijn. Ja, dan moet je ook proberen toch wat tegenwicht te bieden, gelet op het aantal dekkingen nam wat af. Dan moet je toch in de breedte toch kunnen fokken. En dan is het Blijers en hengst, Omer, Wieboud en dat soort hengsten die laag verwant zijn, die toch kunnen bijdragen om toch wat breder die fokkerij te houden. En ik let er echt wel op. En het is ook interessant, vind ik, als dat lukt. En het is goed als dat dan ook... Maar onverwant wil niet alleen zeggen dat er moet ook wel fok in de lijn zitten. Daar kijk je nou wel naar. En voorheen, ik weet ook dat we in je merrieboek hadden. Hè, dat was eigenlijk het begin. En 64 ook was de eerste uitgave. En 97 zie ik me nog met die boeken lopen, 2 stuks uit het vak, zeg maar. En dan ligt wel sindsdien een hele hoop informatie wat aangeboden wordt. Dat merk je gewoon bij het stamboek. Dat is heel goed geregeld op hengstengebied, op merries. Je kunt alles nagaan. En dat verwantschap heel belangrijk. Dus je kunt voor jezelf, dus met het intelberekenen is dat heel mooi. Kun je toch heel goed kijken, jongens, past dat? En ik let wel degelijk op de lijn, want onverwant waar geen prestatie zit. Ja, dat heb in fokkerij ook niet zoveel zin, denk ik. Nee. Dus laag verwant, oké, maar er moet ook een bepaalde kwaliteit en een niveau in zitten. Maar ook, ik zie je ook knikken. Ik denk... Ja, het is gewoon, ik denk dat we er heel goed om moeten denken op verwantschap. Want we zitten eigenlijk relatief veel hoog wat verwantschap betreft. En ik denk dat je een goed fokkende lijn hebt. En zoals Roel ook al zei, als je een goed fokkende lijn hebt, dan kun je ook best eens een onverwante hengst daar doorheen gebruiken. Want in die merrielijn is het zo sterk verankerd, daar loop je geen gevaar in, denk ik. Dus het is heel belangrijk dat je daar wel stappen in maakt, dat stamboek ook. En ik denk dat het nog ietsje scherper moet. Want ik denk dat het zo is dat je straks, we hebben nu deze keuring gehad, er zijn onverwante hengsten bij. Ja, ik zou graag zien dat ze bijvoorbeeld, want die hengsten zijn extreemmatig al goed genoeg om naar de instructiedagen te gaan. Laat die hengsten 50 merries dekken, dan krijg je het breder. Dat is heel belangrijk, denk ik. Dus ik denk dat dat misschien wel een goede zaak zou kunnen zijn. Ja, jij bedoelt dus dat ze straks stamboekhengst worden, dat ze gewoon 50 merries alvast Nou, ik dekken? zou ze voordat ze stamboekhengst worden 50 merries laten dekken. Oh, werkelijk? Ja. Met als doel om dan nog... Breder, dan krijg je weer iets. Want het wordt nu wel heel nauwe trechter, hoor. Want kijk, er zijn heel veel mensen die kijken naar de fokwaren. En dan heb je inderdaad Tjolle, Beert en Norbert en die hun zonen weer. Dus, en mensen willen graag een top paard fokken. Maar ja, dan kom je toch steeds weer in die trechter dat ze die goede hengsten gebruiken. Ja. En dan gaat het verwantschap alleen maar omhoog. Ja, en dat moeten we gewoon niet hebben. Dus het is belangrijk dat je meer spreiding aanbrengt. En dat kan in mijn ogen alleen maar als je hengsten die aangewezen zijn voor instructiedagen, die onverwant zijn, laat die 50 merries dekken. Daar verdwaal je nooit mee. Nee. Nou zit jij ook veel in het hengsten van de tuigpaarden. Ja. Want daar is het inteelt nog wel haast wel een grotere puntje. Oh, dat is ook dramatisch. Ja, er zijn ook bepaalde hengsten, dat zijn echt stempelhengsten, die zijn steeds gebruikt. En daar schuwen ze niks. Maar het is wel belangrijk dat daar ook wat aan gedaan wordt natuurlijk. Want daar zijn ze nog steeds vrij van bijvoorbeeld dwergen of autoruptuur of een waterhoofd. Daar hebben we nog geen dingen in de fokkerij die problemen opleveren. En dat hebben wij natuurlijk wel. En dat is natuurlijk, je moet geen teleurstelling krijgen, in de fokkerij ook niet. En dat moeten ze bij de tuigers dus ook omdenken. Wij hebben relatief veel problemen zo langzamerhand met de Fries. En daarom vind ik ook dat je gewoon spreiding aan moet brengen om daar weer wat uit te komen. Dat is heel belangrijk. Ja, dus laag verwant. Je moet mensen ook enthousiast houden. Als mensen een filmpje krijgen en er wordt nu kunnen ze de meis laten testen, maar ja, ik denk het is wel heel belangrijk dat je mensen enthousiast houdt in de hele fokkerij. Ja. Ja, het dragerschap komen we zo direct nog wel even op, denk ik. Je kan natuurlijk de merries testen, de hengsten zijn getest, dus de risico op waterhoofd, op dwergen is eigenlijk 0. Als je dat in de fokkerij netjes pakt.
Maar goed pleidooi in ieder geval voor laagverwante hengsten. Amarins, ik zie jou knikken. Ja, nou ja, ik ben het ermee eens. Als jij goed merriemateriaal hebt, dan zit het vaak wel zo verankerd dat je best laagverwante misschien nou ja, op bepaalde punten iets mindere hengst misschien wel kunt gebruiken. Dat als jij goed merriemateriaal hebt, dat helemaal niet erg is. Nee. Maar daarnaast zijn er natuurlijk ook genoeg hengsten met een laag verwantschap die wel nou ja, ook uitstekend genoeg zijn om gewoon te gebruiken. Maar ja, ik zou, als ik terugkom op de stelling, laag verwant of hoge vakwaarde, ja, dan ben ik van mening met mijn merries dat ik dan beide zou willen doen. Ja, want je houdt een merrie toch aan, hoop ik. En dan kun je elk jaar weer wat anders proberen. Dus dan zou ik voor beide gaan. Afhankelijk van je merrie dan? Ja, natuurlijk. maar als ik spreek over mijn merriemateriaal, dan zou ik voor beide keuzes een keer kiezen. Ja. Ja. Helder, over dragerschappen even. Ongetwijfeld dat jullie ook wat merries hebben die wellicht drager zijn. Is dat een beperking voor een fokkerij? Een merrie of een hengst die drager is? Nee, zegt Jan? Nee, ik denk dat als je nu die test hebt, in dit geval voor dwerg en waterhoofd. Ik had een merrie die Foekje had het niet. En als je dan een keer combineert met de hengst die het wel hebt, ja, dan kan het ook voorkomen dat de nakomen, dat heb ik. Maar daar lig je op zich niet wakker van, omdat je de informatie hebt die je toe kunt passen, weet je wel. En dat moet steeds gewoon goed voor ogen staan. Dat je wel combinaties zoekt waar er geen gevaar in. Dat wel met die Intel-tool kun je dat goed nalezen. En dan komt het automatisch te staan dat deze paard in gevaar oplevert. Ja, daar moet je nooit aan beginnen. Maar moet je niet willen vanuit paardenwelzijn en je fokkerij. Nee, heel helder. Dus gewoon 2 dragers zeker uitsluiten Ja. bij de fokkerij. Niet krampachtig mee omgaan. Nee, wat Jan zegt, je kunt zelf de keuze maken. Hè. Er is genoeg gepubliceerd, of er wordt genoeg gepubliceerd om die keuze te maken. En ik denk dat het goed gecommuniceerd is vanuit het stamboek dat je nooit die combinatie moet zoeken. Kijk, en als je daar gepast en verstandig mee omgaat, dan hoeft het zeker geen probleem te zijn. En dan kun je die goede hengst, die eventueel drager is, kun je dan toch toepassen. Ja, maar dan gaat het eigenlijk wel om wat de hengst dan zou kunnen. Ja, precies. Er is ook wel eens gezegd van zouden we dragers helemaal moeten uitsluiten van de fokkerij. Want dat is dus... Dan word je wat eng, denk Ja. ik. Het is al spannend en daar sluit je wel heel veel uit. Ja. Gebruiken jullie ook het 4-stappenplan wat Sietske Oosterbaan de vorige college tour genoemd heeft? Gebruiken jullie dat ook? Dat je zegt, ik kijk naar mijn merrie, dan zoek ik een heel rijtje hengsten erbij uit. Ik kijk naar het inteeltverwantschapverhaal en dan keuring en dan maak ik uiteindelijk een keuze. Of werken we een beetje andersom? Nou, ja. Ik ben meer een fokker van... Kijk, fokwaarden zijn voor mensen die net beginnen denk ik heel mooi. Maar natuurlijk, ik werk meer vanuit de praktijk denk ik. Ik ken heel veel merriestammen, ik ken veel hengsten. En ik heb natuurlijk in het vruchtenonderzoek gezeten. En ik weet precies wat een hengst in uitblinkt of waar hij goed in is. Ja, ik doe het gewoon meer zoals ik het in mijn gedachten heb. En wat mijn gevoel erbij zegt. En zo fok ik eigenlijk. Ja. Ja, en dat is ook wel iets, ja wat praktisch. Ja. Ja, en daarom hebben we natuurlijk fokwaarden. Want ze hebben niet allemaal zo'n hoofd vol verstand van Friese paarden, Bouke. Dus dan hoop je toch dat je met die fokwaarden dingen kunt aangeven over merries en over hengsten. Waar je wat in de fokkerij mee kunt, Roelof. Nee, maar kijk, de fokwaarden qua overzicht, om die bij te houden, is niks mis mee. Maar wat Bouke zegt is je moet denk ik ook toch wel je gevoel wat blijven volgen. Je moet ook een klik hebben met de hengst, hè? Dus hij moet je wel aanstaan. Nou, dat speelt bij ons ook mee. Wij kijken uiteraard eerst toch weer naar je eigen merriemateriaal. En waar kies je voor? Ja, en dan kijk je met een schuin oog naar fokwaarden. Maar dat is misschien meer ter bevestiging dan dat het je leidraad is. Ja. Nou ja, en zo probeer je de beste keuze te maken. Ja. Een van de tools, zeg maar. Ja, Amarins, gaat dat voor jou ook? Ja, nou, ik denk dat er toch ergens nog wel een verschil zit tussen de wat jongere fokkers en de oudere fokkers. Ik denk dat de jongere generaties toch wat meer gebruik maken van online beschikbare informatie. Ja. En toch misschien sneller grijpen naar een vakwaardeschatting op het KFPS. Ook omdat we natuurlijk minder kennis nog hebben van de bepaalde onderwerpen. Zoals Bouke ook zegt, die heeft daarin veel meer kennis dan dat ik bijvoorbeeld heb. Dus ik denk dat de jongere generatie toch sneller naar het online gebeuren grijpt. Dat denk ik wel. Doe je dat zelf ook? Ja, ik moet het wel voelen.
Dat heb ik wel. Ik moet een hengst wel gezien hebben en ik moet dat voelen. Dan spreekt hij me aan en dan weet ik bij mijn merrie wel wat ik wil verbeteren. En dat zie ik dan terug in zo'n hengst. En dan kijk ik ook naar de vakwaarde. Uiteindelijk kijk ik daar wel naar. Maar dat zal bij mij niet doorslaggevend zijn. Nee. Nee. Ik zie jou hardop denken, Wouter, want ik wil er nog wat over zeggen. Ik denk dat het ook voor de jonge fokker heel belangrijk is. Kijk, vroeger had je afstammelingkeuring van hengsten. En dan kon je gewoon mooi zien hoe het een hengst bij bepaalde combinaties vererfde. Er kwamen 20 veulens op zo'n afstammelingkeuring. 5 enters en 5 twenters en 10 driejarigen. Kreeg je een heel mooi beeld. Ik denk dat het nu voor de jonge fokker ook heel belangrijk is dat ze gewoon veel keuring bezoeken. Je moet eigenlijk veel paarden kijken. En dan krijg je ook een beetje het verstand ervan van wat de goede combinaties zijn en hoe een paard eruit moet zien. Want ik denk dat is wel heel belangrijk, denk ik. Ja. Ja. Nou ja, fokwaarde vind ik echt een hulpmiddel, want je begint vanzelf eerst het gevoel met de hengst. Je eigen merk ken je en dan zoek je toch waar je dan de accenten legt. En uiteraard kijk je dan met een zijdelings oog ook naar de fokwaarde. Maar je ziet wel dat het al sneller gaat. Als je kijkt naar de hengsten van 2019, die lichting. Jonge hengsten zeg maar, van de 5, 6 hengsten. Dus 1 hengst die zijn dekboek vol had. En de rest niet. Dat varieert van 30 tot 60, 80, 100, 120 zeg maar. Ja. En je merkt gauw dat tegenwoordig de hengst moet goed zijn, de afstamming moet goed zijn. Dat is het eerste jaar de veulens niet helemaal... Terwijl het toch om de genetische aanleg gaat. Zelf het belangrijkste zie je niet. De genetische aanleg. Maar te zien dat de hele samenleving sneller gaat, maar je ziet in het fok ook al sneller gaan. En zeker voor jongelui. Kijk, als je Bouke ziet zitten, zit het in de genen. Het fokken van zijn vader, hij heeft het verankerd, hij heeft het verbreid, hij heeft sport. Nou, dat geldt in feite voor Roelof en de familie van der Meer. Maar als je wil Fokke van der Velde. Ik heb hem kort gekend, maar die man die was zwart-wit, maar met heel veel fokkers in zich naar die modernisering toe van het Friese paard. Die wist wat de paarden waren in het werk en hoe je dat fokte. Nou, daar heb Oosterbaan met Gonda FT, we zelf halfzuster van Els FT. Daar hebben we zelf Nana Ozinga, de fokker van Beert, Volkertsma uit Pinjum en uiteindelijk Van der Meer. En ik heb ooit eens een interview gelezen met zijn schoonvader, die zei, ja, ik bouw ook geen plaggenhutten meer, dus met andere woorden, het is altijd in ontwikkeling. Ja, en dat moet je goed voor ogen houden. Maar het gaat wel al sneller, dat merk je gewoon. En zeker de jonge fokkers, en ik reken me wel tot de beginnende fokker, laat ik het zo stellen. Ja, daar moet je toch een hele hoop kennis bij doen door het zien en toch leren van mensen als die hier op de balen zitten ook. Want zo is het gewoon. Ja, en dan heb je ook gewoon hulp aan de fokwaarders en allerlei tools zeg maar, die ze hebben om te selecteren. Ja. Nou, wat Jan net zegt is ook, inderdaad, Fokke van der Velde is natuurlijk een hele bekende naam. Hè. Wij hebben dan het geluk gehad om daar een merrie te kunnen kopen. Maar ook heel vaak naast hem op de tribune gezeten bij de hengstenkeuring. Hè. En dan, als er dan een hengst binnenkwam, dan riep hij, ja, kijk, die moeder die had dat of dat. Of die oma had zus of zo. Of, oh ja, ik heb een zus gezien en daar markeerde wel of niet wat aan. Hè. Dus wat we er wel van hebben geleerd, en dat doen wij ook wel zoveel mogelijk, is inderdaad hoopkeuringen bekijken, eerst de bezichtiging. Maar misschien ook wel gewoon even de moeder bekijken. Hè. Zo hebben we ook de moeder van Omer gezien op 17-jarige leeftijd. Ja, daar word je koud van, zeg maar, hoe die loopt op die leeftijd. Die liep nog een 3-jarige. Onvoorstelbaar. En ja, dat gaat je ook meenemen in de keuze om Omer wel of niet te gaan gebruiken. Dus ik zou het advies ook willen geven, probeer ook merriemateriaal op te zoeken, zeg maar, als dat er nog is, van zussen en moeders en grootmoeders. He, dus zoveel mogelijk kijken, denk ik. Eerste bezichtiging, al dat soort informatie. Ja. Zijn dat goede tips voor jonge fokkers, Amarins? Absoluut. Zo ben ik ook begonnen. Want mijn ouders hebben niks met paarden. En ik heb mezelf alles moeten leren. En ik had daarbij dan hulp van onder andere Sjoerd Ruiter. Die het dan wel weer vanuit huis uit mee heeft gekregen, zeg maar. En dat heb je wel nodig als jonge fokker. Zoek iemand, een mentor. Er zijn genoeg mensen die er de hele dag over kunnen praten. En die dat ook met liefde doen. Ga daarheen, vraag dat. Zij weten heel veel. Neem die kennis over voordat het verloren gaat. En kijk paarden. Daar ben ik het absoluut mee eens. Ja. Jan stipte net al even het puntje aan van dat onze jonge hengsten zo vol benut worden. Daarin lopen wij een beetje anders zeg maar, met de hengstenkeuze als bij andere stamboeken. Waar toch voor oudere, betrouwbare hengsten gekozen wordt. Is dat beter voor de vooruitgang? Heb je liever een jongere hengst
Of een betrouwbare oudere hengst waarvan je weet, zo en zo gaat hij fokken? Nou, je zoekt de interessante hengst waar de meeste fokkracht in denkt te zitten. En als dat er niet bij zit, dan, ja, dat niet past bij je merrie uiteraard, dan moet je gewoon naar de oude vertrouwde hengsten waar gewoon de fokkracht is bewezen. Dat is een ding wat zeker is. Maar ik wil alleen maar zeggen, het gaat al sneller, want ze moeten meedoen van begin af aan. Stel dat je een interessante hengst hebt en is genetisch goed gefokt en de veulens vallen wat tegen. Nou, dan zie je dat zijn hengst gauw de jaren erop minder dekt, gewoon veel en weinig dekt gewoon. En er wordt toch blijkbaar die genetische aanlegkant voor tekort onderkend. En dat zal ook in voorlichtende zin richting iedere fokker, maar zeker naar jongeren toe, zal daar denk ik ook heel veel op geïnvesteerd moeten worden gewoon. Ja. Hoe zie jij dat, Bouke? Nou, kijk, inderdaad, de jonge hengsten die dekken meestal ja, vrij wat merries. En sommigen dekken gewoon dekboel vol. Er zijn ook hengsten nu de laatste jaren die toch iets minder dekken van de jonge hengsten. En daar hebben ze dan misschien iets minder vertrouwen in. Maar ik denk, ja, er zijn ook heel veel fokkers die lopen, of die fokken niet echt in mijn beleving. Die gebruiken de jonge hengsten omdat ze het veel goed kunnen verkopen. Ja. Kijk, en dat is eigenlijk geen fokken, dat is vermeerderen. En ja, dat moet je ook niet willen. En dat komt ook heel vaak uit. Soms hebben bepaalde jonge hengsten in de eerste jaargang niet eens heel geweldige nakomelingen. Dat zie je soms op een hengstkeuring ook wel, dan vallen ze toch nog ietsje tegen. En het jaar erop, dan is zo'n hengst bewuster gebruikt, heb je ook betere nakomelingen. Ja, daar moet je toch wel een beetje voor waken. Ja, dat is toch wel een advies naar iedereen toe, denk ik. Ja, dan heb ik het idee, dan fok je met de hengsthouder en niet met de hengst. Ja. Ja. Gebruik jij zelf jonge hengsten? Ja, als het me past wel, ja. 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 Maar waar zoek je ze dan op uit? Want dan heb je natuurlijk nog niks gezien. Nou, Omer heb ik ook gebruikt en ja, dat is gewoon een interessante hengst qua moeder ook al. Ik heb de moeder en die bekijk je dan als je in de hengstkeuringscommissie zit. Ja, dat was een hele hechte moeder, veel duurzaamheid en heel goed kunnen bewegen. Kijk, Omer die was misschien in de draf niet heel spectaculair, maar kon heel goed stappen en ook heel goed galopperen eigenlijk. Dus eigenlijk die hengst die heeft alles wel een beetje. En dan een prachtige bloedvoering. Dus ja, die hengst die past je dan. En, ja, en ik vind sport ook belangrijk. Ik heb ijs ook gebruikt. En ja, daar heb ik een hele mooie kroonmerrie van. Of voorlopig kroonmerrie die ook super kan bewegen. Dus ja, zo kijk ik ernaar. Wat je past. Hè? Wat je denkt te passen bij de merrie. En ja, dat is gewoon belangrijk. Ik gebruik nu Detmer. Want ja, dan teel ik een beetje in op mijn eigen lijn. Ja, dat vind ik ook weer interessant. Ja. Kan dat? Ja, dat vind kan je? zeker. Dat je net een pleidooi te houden over onverwante hengsten. En gaan we toch iets intelen? Ja, nee, maar dat past mij gewoon dan. Ik denk qua karakter, die paren en qua werklust en qua sport, ja, ik wil graag sporten, dus dan doe ik dat. Ja. Maar nu lijnenteelt een beetje. Ja, dat is een beetje lijnenteelt. Je kunt het als inteelt beschouwen, maar ik beschouw het als lijnenteelt op de goede onderdelen. Juist. Helder. Hey Anne-Marie, hoe zit het met jouw enthousiasme voor jonge hengsten? Ben je ook van de jonge hengsten? Of? Beide. Ja? Ja, beide. Het moet mij passen bij de merrie. Dat is eigenlijk ja, wat ze hier ook zeggen. Ik gebruik zowel oudere hengsten als jonge hengsten. Ik moet er gek van zijn als ik een jonge hengst zie. En soms wacht ik ook een jaartje af, dan wil ik het eerst zien. En dan wil ik eerst veulens zien. Juist. En dan besluit ik dan om alsnog zo'n hengst te gebruiken. Of er komt weer een andere leuke hengst waarvan ik denk... Ik heb eigenlijk te weinig merries. Dat is mijn probleem. Ja. Nou, Want ik komt wil straks heel veel hengsten verandering gebruiken. Hey, je krijgt straks heb je ruimte, Anne-Marie. Hè? Ja. Kunnen er een paar bij. Ja. Meer fokkers. Roelof, Nou ja, lijnenteelt op zich, hè, wij doen dat ook. Onze hengst die Grand Prix is geworden, Vonger, T van de Bobbelanden, dat is een Lodewijk Kifabe. En dat teel je feitelijk in op stam 50. ja. Dat doen we vaker, ook met Beert in de combinatie met Els. En dat doe je eigenlijk om te proberen de sterke punten die de moederlijn al heeft, probeer je te verankeren. En op het moment dat je dat lukt, kijk, dan moet je niet onbeperkt doorgaan met lijnenteelt, denk ik. Dan moet je ook weer overstappen naar, nou ja, in dit geval laagverwantere of onverwantere hengsten. Maar het helpt je wel, denk ik, om een hele goede merrielijn. En uiteindelijk, als je naar Beert kijkt of je kijkt naar Lodewijk of naar dat soort hengsten, ja, die komen uit stam 50, uit het takje waar wij ook in zitten. Nou, dan veranker je wel bepaalde sterke punten. En dat is eigenlijk wat je probeert. Ja. Dat is oude fokkerswijsheid weer toegepast, zou ik maar zeggen.
Ja, zeker. Die adviezen die hoor je dan en dan ga je daar naar kijken en dan denk je ja. Ja. Maar het moet wel zo zijn, denk ik, hè, en meerdere hebben dat gezegd, de hengst moet je natuurlijk aanstaan. Hè? Dus je moet het niet doen om het te doen, hè, maar dat moet je echt aanstaan. Dus de combinatie moet leuk zijn. Ja, ja. Hoe kijk jij daar tegenaan, Jan? Want, want we kennen die tool van de lijnenteelt. En dat heeft ons ook succes gebracht, laat maar eerlijk zijn, in de fokkerij. Maar we praten ook over laag verwant en minder inteelt. Nou, ik vind lijnenteelt inderdaad, om dat te verankeren, zeg maar, wat je al hebt in je moederlijn, zeg maar, in je stam. Ik heb toevallig ook een Lodewijk-combinatie toegepast, Lodewijk-Faber, zeg maar. Dus ja, dat moet kunnen, dat moet goed kunnen zelfs, denk ik. En hij wordt zelfs door die oude fokkers voorheen veel meer toegepast. En ik denk dat het tegenwoordig heel goed kan. Zeker. Heel goed. Ja. Net stipte je al even aan, de jonge hengsten worden vooral ook veel gebruikt vanwege de veulenprijzen. Die zijn dan vaak even iets gemakkelijker. In de enquête die we vanuit het KFPS ook onder fokkers hebben gehouden, wordt ook de prijs van de veulens nog wel eens als item genoemd. Er wordt eigenlijk toch wat weinig betaald. Hoe zitten jullie daarin? Om het fokken wat interessanter te maken, dat je daar iets aan zou kunnen doen. Zien jullie daar... wellicht dat jullie het zelf goed geregeld hebben thuis, maar voor de meerderheid is het soms toch nog wel eens een dingetje. Ja, maar Rins, jij bemiddelt veel. Sorry? Ik zeg, jij bemiddelt nog wel eens veel met paarden heen en Ja, weer. als jij goed merkmateriaal hebt in deze tijd en je hebt een mooi veulen gefokt, een goed veulen, dan vind ik op dit moment de prijzen goed genoeg. Ik ervaar dat niet als een... Maar goed, misschien als je een mindere merrie hebt en je hebt niet een mooie combinatie gemaakt en dat veulen is wat minder, ja, dan zal de prijs ook minder zijn. Ja. Advies is ja. een goede merriestam. Goed, ja, vooral advies aan jonge fokkers. Als je wil beginnen, begin met een goed paard. Begin met een goede merrie. Want dat is echt het halve werk. Ja. In de fokkerij praten we altijd over de helft hengst en de helft merriestam. En daar zijn ook wel fokkers die zeggen, ja, die merriestammen zijn eigenlijk veel belangrijker. Die drukken eigenlijk veel harder door in die fokkerij. Voelen jullie dat ook zo? Ja. Ja, ik zie het wel als een combinatie. Hè. Uiteindelijk het is natuurlijk elke helft. Hè. Dus de merrielijn doet wat en de hengstenlijn doet dat. Dus wij proberen wel de combinatie te zoeken. Maar we kijken wel heel erg naar die merrielijn. Absoluut. Kijken daarna wil je natuurlijk ook... het totaalplaatje moet kloppen, maar een sterke, verankerde merrielijn, dat vind ik wel belangrijk. Ja. Ja, doet het meer als een hengst, Bouke? Ja, ik denk dat je een merrielijn die is heel goed doorgevakt is en daar altijd goede paarden uitkomen, daar kun je ook best een keer, en dat heb ik net ook al gezegd, een mindere, misschien een onverwante hengst bij gebruiken. Dat je daar later weer met een iets sterkere vakkende hengst weer mee doorgaat, dan heb je geen problemen, denk ik. Dus nee, dat is zeker geen probleem. Ja. Ja, Jan? Ja, nee, doorgefokte moederlijnen, en merrielijnen, denk ik dat het heel belangrijk is. En je ziet het zo mooi aan de combinatie van Sherrick bijvoorbeeld. En die vertaalt zich nog heden ten dagen die sterke invloed binnen ons Friese paard. Ja. Ja goed, dus stam 38, een heel belangrijke stam. Dan doe je stam 70 is erbij gedaan met een fietsparing toen. Nou, er komt een hengst uit voor die toch van twee kanten eigenlijk heel sterk gefokt is. Nou, en die vertaalt zich toch een hele sterke fokkracht tot vandaag aan toe. Als iemand van nakomelingen hij nog in onze hedendaagse fokkerij heeft er wat voor invloed. En je merkt gewoon, kijk, als je toen de hengst zelf zag en je leest het rapport nog een keer terug, ja, 1,60, dan weet ik wel, de paarden waren nog niet zo groot als dat ze nu zijn. Maar goed, het kruis was ook wat kort en de stap was ook een aandachtspunt, het karakter was ook nog een aandachtspunt. En toch zeiden toen de wijze heren op dat moment van, ja, die genetische aanleg, dat belooft zoveel, die moeten gewoon een kans geven. Nou, goed dat dat gebeurd is, dus die genetische kant, als die goed verankerd is, dan kon je misschien ook een beetje wat Bouke zeggen. Ja, laten we gewoon, als het onverwant is en toch redelijk goed gefokt, laten we proef, in plaats van proefstieren, proefhengsten doen. Ja. En dat is best een idee waard om een keer met me verder over te praten met elkaar, denk ik. Omdat, dat denk ik wel. Ik denk dat het voor de toekomst heel belangrijk is. Want je wilt niet weten hoe nauw het eigenlijk is. Hè? Het is al heel nauw. Het begon met een paar en het is later uitgebreid. Ja. En natuurlijk, wanneer was het? We hebben wel 8000 merries bij de hengst gehad en nu krap aan 4000. En als je dan ziet hoeveel veulder dit geregistreerd zijn, 2600.
Ja, dan zou je zeggen, ze worden straks hartstikke duur, want het is heel krap allemaal Ja. natuurlijk. De duur wordt niet erg, maar dat krap worden is wel erg, vind ik. Ja, nou ja, en, Dat moeten we voorkomen. ja, en kijk, hoe krapper, hoe minder er geboren worden, hoe nauwer het ook nog wordt, want dan wordt de spreiding ook weer minder. Dus het is belangrijk dat er wel gefokt wordt en dat je onverland hens gebruikt. Dat is gewoon, anders loopt het echt een keer spaak, want je weet, er zijn veel problemen wat qua gezondheid betreft. Daar moeten we nog veel meer aan doen. En dat vind ik ook, je hebt het straks over die stelling komt nog, over het certificaat, maar ik denk aan een ander certificaat. Ja. Nou, daar komen we zo nog even op terug. Nu is het wel zo, ik zal even nu is het wel zo, Bouke, dat ik heb de Hengste Keuringsjury ook horen zeggen dat ze toch uitdrukkelijk ook naar verwantschap kijken op het moment dat ze in de tweede bezichtiging hengsten aanwijzen. Dus dan heb ik wel het idee dat wat jij zegt, dat het wel aardig voor de bril is. Ja, dat moet ook. Goed zo, helder. Roelof? Nou, wat ik nou misschien wil toevoegen is uiteindelijk moet je ook de keuze gewoon bij de fokkers laten. Hè? Dus op het moment dat er geen keuze is, ja, dan kan die fokker ook niks doen. Maar op het moment dat er keuze geboden wordt, dan kan die fokker ook gewoon zeggen, oké, ik neem het gokje wel of niet. Hè? Dus daar zou veel voor te zeggen zijn om daar wat meer kansen te bieden. En dat je als fokker zelf gewoon die keuze kunt maken. Ja. En ja, als je geen keuze kunt maken, ja, dan wordt het lastig. Ja. Ja, Marins? Ja, nou ja, wat mij betreft mogen ze, nou ja, Bouke heeft het dan over 50 merries dekken. Voor mij betreft kunnen ze best bepaalde hengsten onder bepaalde voorwaarden goedkeuren. Hè, misschien mindere cijfers op draf, misschien mindere cijfers op een ander punt, maar ze zijn laag verwant. En dan kan inderdaad de eigen vakker de keuze maken van, joh, gebruik ik hem wel of gebruik ik hem niet. Nou, en dan kom je op het merrieverhaal. Heb jij een goed merrielaag waar jij mee vakt, goede merries, ja, dan zou ik de gok vaker nemen. Helder. We gaan even door naar het onderwerpje sport ook. We fokken natuurlijk ons Friese paard gezond, braaf voor recreatie, maar ook voor sport. Als je sportpaarden fokt, krijg je ook een wat sensibele karakter. Wat vinden jullie van die stelling? Klopt dat? Nou ja, kijk, het hoeft misschien niet per definitie. Ik vind het wel, ik heb er geen problemen mee. Dat een goed sportpaard een sensibeler karakter heeft. Uiteindelijk gaat het om hogere sport te bereiken, moet je een karakter hebben wat meewerkend is en dat een paard alles voor je wil doen. En dan zie je wel vaak dat die paarden wat sensibeler zijn. Maar als ze gewoon eerlijk en betrouwbaar zijn in de omgang, dan is het prima dat als het zadel erop zit of voor de kar, dat er iets gebeurt en dat ze voor je door het vuur gaan. Kijk, en dat is wel ons fokdoel. Hè? Dus natuurlijk kun je ook voor de meer bomproof paarden kiezen. Dat is ook goed, er is ook markt voor, dat is ook heel belangrijk. Maar heel eerlijk, als wij daar naar kijken, dan proberen wij dat minder. Maar het heeft ook te maken met welk merriemateriaal pas je toe. Dus wat is je eigen merrie. Maar bij ons zijn ze wel sensibeler, maar wel goud eerlijk. Dus ze willen alles voor je doen. Maar er moet wel wat een vonkje in zitten. Ja. Hoe zie jij dat? Als jij een paarden bemiddelt of je krijgt vragen aan paarden, dan denk ik dat 80% zegt, ik wil een supermooi, braaf paard met veel behang. Op het moment helemaal. Ja. En ik kan ze niet meer vinden. Voor mij zijn ze op. Maar nee, dat is waar. En voor de hogere dressuursport heb je dat gouden randje nodig. En dan is dat ook oké als ze inderdaad betrouwbaar en eerlijk zijn aan de hand, op stal. Ja. En dat ze aangaan tijdens de sport. Ik denk dat die combinatie ook het mooiste is. En die hebben wij. Ja, en ik vind sensibel ook weer zo'n woord. Dan denk je misschien aan hele paarden die heel erg geril zijn. Maar ik denk dat sensibel nu gebruikt wordt als het gouden randje, zeg maar. Ja, hoe zou je sensibel dan willen definiëren? Ja, het gouden randje of zo. Ik weet Meer, niet. Ja, sensibel, als je een paard verkoopt en je zet sensibel in de advertentie, dan krijg je waarschijnlijk niet heel veel reacties. Maar als je dat omschrijft, dat is het paard werkt graag, heeft veel looplust, dan nou ja. Ik zou dat anders omschrijven dan sensibel. Sensibel vind ik, dan denk je eerder aan onbetrouwbare paarden. Heeft een beetje een negatieve klank. Dat denk ik wel. Ja. Terwijl dat niet is wat als je de Friese paarden hebt met een eerlijk en betrouwbaar karakter voor de hogere dressuursport, dan moet dat gouden randje, dat vonkje, hoe jij dat omschrijft, moet erin zitten. Ja. Ja. Nou,
karakter is natuurlijk het allerbelangrijkste. Een paard moet voor je willen werken. En ja, ik hou wel van een sensibel paard en dat die ook goed voor je wil werken. Maar het nadeel, ik heb Tjalf ook gebruikt. En Tjalf was een sensibele hengst. En de nakomelingen van die hengst zijn ook sensibel. Ik heb deze merrie in de ABFP gehad. Nou, ik heb hem dus 5 maandjes voorbereid. Want was dit paard in de ABFP gekomen zonder voorbereiding, dan hadden ze gedacht dat het een lastig paard zou zijn, denk ik. En het is juist een toppaard. En ja, zulke paarden die sneeuwen onder in een ABFP. En dat vind ik wel heel jammer. Maar wat zegt dat over het karakter dan, Bouke? Want jij kan ermee omgaan met jouw ervaring en kennis. Nou, ABFP is ook iets van, je gaat kijken, heeft hij aanleg of geen aanleg? En ik heb nu wel het idee in ABFP, als je wat een makpaard hebt en die doet goed zijn werk, ja, dan krijgt hij cijfers. En een paard dat misschien ietsje lastig is, maar veel meer talent heeft, ja, die wordt wel eens vergeten, denk ik. Maar karakter wordt er wel heel specifiek op 18 kenmerken. Scoren zou je dat toch uit moeten kunnen halen? Ja, daar twijfel ik wel eens iets aan. Ja. Dat is, misschien zijn er wel ook wel te veel kenmerken. Ja. Ja. Maar Jan, we zijn natuurlijk toch wel een beetje... we hebben de primeur als stamboek met zo'n karakterfokwaarde. Die wij sinds 2019 Kijk, het is ook publiceren. meteen het meest moeilijke, want wat past bij je? Kijk, familiepaard wat we in het begin over hadden. Ja, ik hou ook van attente paarden. Niet van die dode zullen, je moet gewoon een mooie Fries hebben die attent is. Ja. Ook thuis zeg ik altijd. En die verzellen wel inzet en betrouwbaarheid. Ik heb paarden, fok ik onder andere mee van Jelle Bauma. Nou, ik ben ook geslachte mensen die altijd goed gefokt en verankerd hebben uit de praktijk. En dat zijn sensibele paarden gewoon. Dat is gewoon zo een beetje eenkennig, daar hou ik ook al van. Dus dan loop ik die bij je weg. Maar ik heb als paarden gehad en zetten mijn buurman als boeren, zegt joh, winterdag of herfstdag gooi je maar een aantal merries bij mij of in het land. Ik heb alle ruimte, prima. Maar die bouwmanpaarden moeten naar huis, want die voelen zich thuis op een plek en niet bij de buurman in de sloot verderop. Maar altijd klaar. Maar met die winter bijvoorbeeld, het weekend. En ja, dan kennen de paarden niet naar buiten, een beetje link. Dus laat ik ze los uit de voergang. Hè. Dan 1 voor 1, stallen mesten. Ja, dat heb ik diverse keren gedacht, het is toch makkelijk dat je een attent, maar wel betrouwbaar Fries paard hebt. En die betrouwbaarheid en dat karakter, maar dan moeten we zelf ook de goede kenmerken hebben. Maar ook in de praktijk dat goed getest hebben. Want ja, we hangen er wel een waardering aan, dan moet het wel kloppen. En wat zoek je in een Fries paard? Hè? Dat is ook heel belangrijk. Ja, dat is natuurlijk heel persoonlijk. En we willen zelf, denk ik, een Fries paard voor de breedte sport, want daar begint het. En er zullen uit die breedte sport altijd een paar paarden zijn die doorstomen naar het hogere niveau. Die het extra hebben. Maar in principe denk ik dat je voor die breedte sport van zadel, mennen, tuigen, zeg maar, daar denk ik dat je daar mede voor fokt. Ja, het veelzijdige en het brave karakter. Ja, en het tijd. Volgens mij, wat Bouke ook zegt, is dat we wel eens wat te snel willen. Hè? Met jonge paarden. Sommige hengsten krijgen dan ook een stempel mee. Hè? Dat ze misschien wel lastig zouden zijn. Hè? Als we niet oppassen, dan gebeurt dat. Zo wordt er ook al wel wat gezegd, denk ik, over de karakters van Omer. Ik zeg niet dat het niet waar is, maar we weten er misschien ook niet genoeg van. Hè? Dus je moet ook de tijd geven aan die paarden om zich te ontwikkelen. Sowieso vind ik voor jonge paarden dat ze tijd moeten hebben. Ja, en als ze dan wat sensibeler zijn, maar het kwartje valt, dan heb je er denk ik een gouden paard aan. Maar en als je ze heel snel afvoert, zeg maar, dan kom je er ook niet achter. Dus je moet ook wel wat geduld hebben. Ja, heel goed. Vanaf onze achterbank krijg ik ook wat vragen binnen van de kijkers. Een van die vragen is een jonge fokker. Die zegt, ik wil wel heel graag gaan fokken, maar waar moet ik op letten als ik een merrie koop? Wat voor lijntje zou ik dan moeten hebben? Nou, dat gaat eventjes een dingetje worden. Het wordt 65, 110, 8 of 50. Maar wat voor advies zouden jullie zo'n jonge fokker willen meegeven? Koop een goed paard. En wat is goed? Ja, Moet het meteen een stermerrie eerste premie zijn? nou, tweede premie stermerrie is denk ik heel leuk. Ja. Nou, het is gewoon belangrijk, denk ik, als je een paard aanschaft, dat je weet dat je een merrie aanschaft. Het kan een veulen zijn, het kan een enter zijn, het kan een 3-jarig zijn. Maar dat hij uit een goed vakkende stam komt, dat de voorouders goede merries zijn. En dan is de kans groot dat je ook een leuk paard aanschaft. Maar ik zou altijd wel iemand meenemen als je iets aanschaft die er echt verstand van heeft. Want
is toch belangrijk. Beenstanden, exterieur. Ja, ik bedoel, je kunt beter direct een goede kopen, want die kost net zoveel in onderhoud als een slechte. Dus begin met iets goeds, zoals Amber net ook zegt. Heel goed. Neem iemand mee ook die je kan helpen bij die keuze. Ja, heel goed. Nee, eens. Denk ik ook. Kijk, ik zou ook gewoon verdiep je er goed in. Hè? Dus nou ja, weer paarden kijken. Je moet er een klik mee hebben. Hè? Je moet het vooral leuk vinden. Maar ik zou me er echt in verdiepen. En dan binnen alle mogelijkheden van het stamboek kun je natuurlijk van alles vinden en zoeken. En dan, als je dan wat dingen voor jezelf als kenmerk benoemt, dan komt die zoektocht ergens uit. En dan denk ik dat je ook wel bij de betere merrielijnen uit gaat komen. Precies. En dat is ook verstandig. Ja, helder, heel helder. Nou hebben we nog een leuke stelling over het supersportpaard. Een supersportpaard scoort minder hoog op een exterieurkeuring. Stelling, hè? Niet dat het waar of niet waar is. Dat spreekt jou wel aan, Roelof. Nee. Nou ja, kijk, ons doel van de fokkerij is een combinatie. Dus wij willen heel graag presteren in de sport, maar ook heel graag presteren op het keuringsterrein. Hè. Dat lukt ook in een bepaalde mate. Hè. We hebben toch een aantal kroonsportmerries, stersportmerries. Dus dat is wel ons doel. Ja, en een goed sportpaard moet natuurlijk wel exterieurmatige goede kenmerken hebben om te kunnen presteren. Maar ik denk dat er ook gewoon minder exterieurmatige paarden heel goed in de sport kunnen presteren. Maar goed, de beweging, het fundament moet in basis natuurlijk wel goed zijn. Maar ik denk wel dat er ook paarden met wat bemerkingen op het exterieur, die kunnen best goed in de sport presteren. En wij zoeken een combinatie. Precies. Jan, kun je daar ook iets over zeggen wellicht? Ja, kijk, ik ben niet zo actief in de sport, maar ik denk dat inderdaad een paard wat sporttechnisch heel goed is en best exterieurmatig dan, ik wil niet zeggen een foutje heeft, maar gewoon minder scoort op onderdelen. Ja, die kan vanzelf best in de sport excelleren. Dat is gewoon zo, want er komt veel bij de inzet en karakter ook weg. En de bouw en beweging, zeg maar. Dus het hoeft niet altijd de topkeuringspaard te zijn. Het kan wel samen gaan, maar het is eerder andersom, denk ik. Ja. En Bouke, als fokker en als gebruikers, hoe zie jij dat? Nou ja, ik had natuurlijk met Annetje had ik natuurlijk een top sportpaard. IBOP heel hoog. En de dressuur super. Is nooit uitgebracht concours, maar als hij die misschien had getraind daarvoor was hij misschien ook wel goed geweest. En het paard had natuurlijk een fantastisch exterieur. Ja, dan heb je wel iets aparts. En dat is ook moeilijk om dat weer te krijgen natuurlijk. Maar ja, dat is... Kan wel. Dat kan, Dus eigenlijk. ja. Ja, want zou je nog een Annetje 2 kunnen fokken weer, denk je? Nou, het is heel moeilijk. Ik ga mijn best doen. Maar ik hoop het wel. Want het zal niet eenvoudig zijn. Nee. Nee. Is het een van je merries die een beetje in de buurt komt? Nou, ik heb nu een Johannesmerrie. Die komt qua exterieur in de buurt, maar qua beweging nog niet. Dus kwadraat misschien wel, maar qua stap nog niet. Ja, dat is even afwachten. Ja. Moet even kijken. Het is ook nog een jonge merrie dus. En een beetje een grote merrie. Dus heeft misschien ook allemaal even tijd nodig. Want ik denk dat tijd, dat zei Roelof zo net ook. En daar vergissen we ons nog wel eens een beetje in. Fries paard heeft tijd nodig. En de ABFP zijn ook allemaal jonge paarden. Soms nog niet eens 3 jaar. Ja, die zijn er eigenlijk nog niet aan toe. Dat is gewoon te jong. Ik train iedere dag mijn eigen paarden. Ik ben er iedere dag mee bezig. En ik weet ook dat je soms gewoon te snel wilt. En dat is een slechte raadgever. Ja. Ja, we zijn een beetje het stamboek van de uiterste, Ja. wat dat betreft. Annemarie, hoe zit jij daar met de sportpaarden? Nou, En het exterieur? Nou, het een sluit het ander niet uit. Maar ik vond het wel leuk over dat wat Bouke net zegt. Zie, als wij de één trainingsmethode gebruiken voor 100 paarden, dan heb je op 3-jarige leeftijd vast wel 25 talenten. Maar 75 paarden van die 100 hebben net iets anders nodig. Of meer tijd, wat Bouke zegt, of net even een andere aanpak, of iets langer dan de standaard 6 of 8 weken dat je ze naar een trainingsstal brengt. En ik denk dat dat ook wel heel belangrijk is, dat je naar je eigen paard kijkt en ziet of dat paard eraan toe is en wat hij dan nodig heeft. Dat heb je in elke sport. Je kunt niet één methode gebruiken en dan rollen er... Je slaat heel veel talentvolle paarden over die meer tijd nodig hebben.
Of net een andere aanpak. Of dat Bouke zegt van ja, die ene merrie heeft hij 5 maanden lang gebruikt voordat hij hem naar de ABFP stuurde. Anders was die merrie daar waarschijnlijk nooit tot zijn recht gekomen. En ik denk dat dat heel belangrijk is. Dat je daar niet, dat er niet één weg naar Rome is. Rome leidt, precies. Nee. Roelof? Nee, eens. Ja. Voor mij moet je die beestjes tijd bieden. Kijk, ik denk dat je ook niet van de een op de andere dag topsporter bent. Hè? Dus een topsporter die traint ook en jarenlang. En de ene is er op 22 jaar, de ander is 29. En ik realiseer me best wel natuurlijk dat niet iedereen de tijd heeft. Of dat je niet de mogelijkheden hebt. Het brengt ook kosten met zich mee, allemaal waar. Maar toch denk ik, als je zeg maar, de prestaties wilt halen, moet je geduld hebben. En natuurlijk moet je het er wel in zien. Hè? Maar dan is geduld gewoon het allerbeste. Ja. Onze kijkers worden wat getriggerd door jouw voorstel, Bouke, over de jonge hengsten. Dat had je wel verwacht. Ja, dat was de bedoeling ook. Heel goed. Dus er is iemand die vraagt eigenlijk van ja, hoe wil je dat dan aanpakken? Want we willen natuurlijk ook nog vooruitgang boeken. Dus je wilt ook hengsten die aan een bepaald niveau... Ja, maar ik denk dat is niet heel moeilijk. Die hengsten die nu aangewezen worden voor de instructiedagen, die zijn qua exterieur, als het goed zijn aangekeurd, dan voldoen ze aan het exterieur en eigenlijk ook aan de hand, aan de beweging. En vroeger had je, er is een tijdje geweest, dan gingen de hengsten eerst 50 merries dekken. En toen ging je naar het verrichtingonderzoek. Oké. Dus het is niet helemaal iets nieuws, maar ik denk gewoon voor de bloedspreiding, en dat is denk ik tegenwoordig heel belangrijk, dat je zo'n proef kun je best een keer doen. Ja. Weet je nog waarom dat toen weer is afgeschaft of niet? Nee, dat weet ik eigenlijk niet helemaal precies. Ik zou het eigenlijk moeten weten, maar ja, dat was in die tijd even zo. Nee, het zou je vergeven, we kunnen het wel eens navragen. Ja. Want, er is vast een reden geweest waarom ze zeggen dat gaan we nu niet meer doen. En misschien is het ook wel met die... Misschien was het ook wel een leeftijd even. Dat zou best nog kunnen zijn dat zij laten ze eerst maar even dekken en dan in het najaar een verrichtingonderzoek doen. Ja. Ja, oké, dat is helder. Het is goed dat u thuis vragen heeft. Kom maar op als dingen onduidelijk zijn of u wilt iets meer weten, dan app maar even 0513. Ik moet even spieken, 5. Wat het nummer ook alweer was, 0, het komt al even onder in beeld zo dadelijk, denk ik. En dan, daar is die al, 0512 523 888. Dus als u vragen heeft, app ze gerust, dan schuiven we ze zo erin. De embryotransplantatie wilde ik even met jullie over hebben. We praten daar nog wel eens regelmatig over om echt de goede merriestammen ook te benutten met de embryotransplantatie. Dat zou onze fokkerij in een stroomversnelling kunnen brengen. Zo luidt de stelling. Wie is het daarmee eens? Ja, denk ik wel. Kijk, het is, de merries die gebruikt worden voor embryotransplantatie, dat zijn toch de topmerries. Hè? Maar uiteindelijk, het is niet een goedkope bezigheid. Hè? Dat weten wij uit ervaring. Want wij proberen zoveel mogelijk te spoelen, laten we zeggen, uit een goede merriemateriaal. Maar ik zie ook dat het de laatste jaren wat meer omarmd wordt. Wij hebben ook wel een jaar of 10, denk ik, geleden gespoeld met een naanmerrie. Hebben we gespoeld met Gjold en met Fabe. En eigenlijk bedoeld om, weer van laag verwant, uit een unieke merrie proberen die fokkerij een impuls te geven. Nou, eerlijkheid gebied te zeggen dat dat niet is gelukt. Hè. Daar is niks uit aangekeurd of aangewezen. Dat is dan heel jammer. Maar je ziet nu wel dat de goede merries, als je daar 2 of 3 nakomelingen uit kunt krijgen per seizoen, als je heel veel geluk hebt, maar al was er maar 1, gaat dat natuurlijk best helpen. Maar je moet wel, denk ik, maar dat zal ook ieder voor zichzelf moeten bepalen, maar het is dusdanig duur dat je het eigenlijk alleen maar met de topmerries kunt doen, denk ik. Ja. En dan helpt het geweldig, want dan ga je natuurlijk wel de goede genen proberen te vermeerderen. Alhoewel dat ook altijd een rekensommetje is volgens mij, dat lukt niet altijd. Maar je hebt dus eigenlijk geprobeerd om zeg maar, je laagverwante merries iets meer kansen te geven op deze manier. Ja. Korte termijn misschien niet helemaal blij mee, maar op de lange termijn dus wel. Ja, kijk, toen was het misschien te vroeg, weet ik niet goed. Hè. Er moet ook een paard staan. Hè. Dus als je iets zeg maar, fokt wat niet goed genoeg is, dan moet je ook gewoon sportief zijn en zeggen dat was het. Maar dat had misschien wel wat meer kansen kunnen hebben. Want die unieke merries, bijvoorbeeld deze merrie, die was van Naan, die had 13% verwantschap. Dus ja, die zijn er niet veel meer. Ja, daar ben je natuurlijk verschrikkelijk blij mee als je die kunt vermeerderen. Juist. Maar jij bent wel positief over embryotransplantatie in dit opzicht. Ook al is het dan wel een kostbare
Ja, dat is absoluut waar. Het is best duur. Maar ja, goed, aan de andere kant, ja, wij beleven het vanuit hobby. Dus dan, dan moet je ook Mag niet... het wat kosten. ja, dan mag het ook wat kosten. Ja, zo werkt het dan. Ja. Jan, hoe zie jij dat? Want, Nou, ik zie er wel een ontwikkeling in. Ja, je ziet al jaren gaan en eerst bij de topfokkers zeg ik altijd. Maar ik ben er langzamerhand ook wel aan toe, omdat kijk, de kosten is één kant, maar de kosten zijn in ieder geval worden niet meer, laat ik het zo stellen. Het wordt eerder tussen aanhalingstekens iets goedkoper. Ja, je kunt uit de betere merries kun je toch proberen wat meer nakomelingen, zeg maar. En dan kun je toch wat stappen meer zetten in je fokkerij gewoon. En dat is ook voor de betere merries. We hebben zelf die lijsten van het stamboek, want we hebben een hoop gegevens, maar we hebben ook het lijsten van de betere merries. En niet alle merries worden ingezet, maar het zou zelf wel aan te bevelen zijn dat mensen die merries wel gebruiken voor de fokkerij. En daar zou embryo heel goed bij kunnen passen, denk ik. ja, wordt er binnen de Fokkerijraad ook regelmatig over gesproken, over dit soort innovatieve technieken? Ja, dat is nog wel eens een keer een subsidie. Maar ja, subsidies, ik ben ook niet zo'n subsidieman. Want je kan altijd wel subsidie geven in Nederland. Maar ik denk gewoon dat je het vanuit je kosten moet je in de hand houden. Maar de kosten zijn toch, denk ik, beter behapbaar tegenwoordig. En zeker economische marktwerking. Je merkt toch dat de Friese paarden komen er wat tekort van. Dat lezen we, vandaag las ik het ook weer in de paardenkrant. Ja. En, dat handelaren, en ik hoor het ook wel van Hengsthouden, die zegt ja, we kunnen best wel paarden gebruiken, we kunnen ze slecht vinden. Nou, ik denk tegen die achtergrond, je moet het niet voor het geld doen, maar als je die toch meerekent, dan is dat wat makkelijker, denk ik, tegenwoordig weer om te doen, als dat het was. Ja. Ja, er is ook wel eens geopperd volgens mij aan Marins om jonge fokkers daarmee wat te helpen, hè, met embryotransplantatie. Dat weet ik niet. Nee. Dat kan. Dat kan. Meer om het idee van, heb je een aantal goede fokmerries waar je dan via ET ook andere jonge nieuwe fokkers weer mee op weg zou kunnen helpen? Ja, zo. Ja, op die manier. Ja, het is voor ons tot nu toe nog altijd te prijzig geweest. Maar het zou voor mij, wat ik net al zei, ik heb te weinig merries, want ik heb te veel hengstenkeuzes. Zou het een goede optie zijn. Helemaal als ik dan hoor dat het weer wat goedkoper wordt. En de markt is inderdaad goed. Ja, Ja, iets om over na te denken. ja, Wouke? Jij hebt ook wel gespoeld. Ja, merries. zeker. Zeker. Vooral met Annetje wel en andere merries ook wel. En altijd een beetje... het lukt niet altijd natuurlijk. De ene merrie spoelt ook beter dan de andere. Maar ja, bepaalde merries die het hoog in de sport lopen of die qua exterieur uitzonderlijk zijn, ja, is het natuurlijk wel een goede optie. Ja. Want dan ligt dan ook bloedvernauwing weer op de loer, of niet? Nou, dat weet ik niet. Ik denk wel dat je heel laag verwante merries hebt ook. Ja, probeer het gewoon. Ja. Helder. We hebben het al eventjes gehad eigenlijk, over de veel vraag die we hebben naar Friese paarden en toch wel de krappe veulens. Hoe zouden we het interessanter moeten maken, het fokken? Zodat we toch meer fokkers, meer veulens krijgen binnen het stamboek. Heb je erover nagedacht? Wat zou een goede optie kunnen zijn? Ja, ik vind hem lastig. Hè. Ik heb er natuurlijk wel even over nagedacht van wat zou dat dan moeten zijn. Maar ja, ik heb er zeker niet een panklare oplossing voor. Hè. Uiteindelijk heeft het denk ik met een paar dingen te maken. Is toch financieel. Kijk, er zijn veel minder grote fokkers tegenwoordig, want ja, dat neemt gewoon af. Dus het zijn kleinere fokkers met 1 of 2. De brede sport neemt natuurlijk enorm toe. Ja. Die mensen, die liefhebbers, die fokken niet per definitie. Dus ja, dan zijn er wel best wat paarden in omloop, maar minder fokmateriaal. Dus ja, ik heb niet echt een hele handige tip dat ik zou zeggen, goh, daardoor wordt het interessanter. Ik denk een financiële aspect beïnvloeden, maar hoe weet ik ook niet. Zou misschien helpen. Maar ik vond het een lastige. Ja. Ja, Jan? Ja, financieel is één kant wel de markt. Aan de andere kant heb je ook een sociale kant. Ik vind altijd de fokdagen, we hebben nou veel de locatiekeuringen, nou, die voldoen ook. Ik heb wel gezegd, ja, die fokdagen moet je ook in de benen houden zelf. Als je fokdagen hebt en misschien moeten ze wel meer gekoppeld worden nog aan evenementen. Maar ik heb zelf ook een tijdje in de fokvereniging Noord-Holland gezeten, in Zuid-Holland. Ik heb even gezocht naar, kunnen we het combineren met een landbouwdag op meer bijvoorbeeld. Hè. En het Friese paard is wel onwijs populair. En ook bij de mensen die helemaal niet van paarden houden, die blijven bij een Fries paard staan. Dat is gewoon zo. En je hebt van die evenementen, het heb los van het keuren waar je veel van leert, is het ook een sociaal evenement. Als ik bijvoorbeeld in januari zet ik al een kruis bij Blauwhuis, daar moeten we heen. Ja. En als we willen door langs de Vriendschip en je langs de basiliek rijden en je kijkt op het terrein,
En je ziet vanzelf Henk Dijkstra, de ambassadeur van het Friese paard, met een witte manenwapper. En dan denk je, jongens, mijn dag is al goed. Zo. En je spreekt mensen. En kijk, dat moeten we er ook in houden, hè. Die sfeer met elkaar. Dus ik ken een locatiekeuring, ik vind het heel goed. Maar ik zou me kunnen voorstellen dat je met elkaar zegt, nou, de eerste premiemerries, zeg maar, die op de locatiekeuring de eerste premie gehad hebben, met de eerste premies van de Fokdag, die kunnen de eerste premies inschrijven op de Fokdag. En laten we daar dan een voorlopig kroon. Ja. Zodat je die Fokdagen ook, zeg maar, extra gevoel geeft van, jongens, we doen ertoe. En we gaan erheen, omdat we daar toch dat predicaat voorlopig kroon kunnen halen. En dan zou je de centrale merriekeuring bijvoorbeeld, ik hoop even uit het hart roep ik te roepen, zou je op 1 dag kunnen houden, ook de jeugd erbij. En dan moet uiteraard wel de modelkeuring, want dan moet je wel het vergelijk hebben. Maar afgelopen jaar hebben we het ook gedaan, de voorlopig kroonkeuring. En er is toch niet te veel bloed uitgevloeid om nou te zeggen dat is helemaal misgegaan. Dus ik zou best kunnen zeggen met die Fokdagen, laten we daar die rubrieken doen. Dan zie je de eerste premiemerries van die locatiekeuring nog weer terug. Ja. Dat stimuleert ook weer. Alle kleine beetjes helpen, denk ik, om met elkaar... Volgens mij wordt er ook heel erg in de lijn gedacht wat jij nu mooi zegt, Jan. Dat komt altijd goed. We hebben het er in de Fokkerijraad niet over gehad. Ik zie er een persoonlijke titel. Ja. Dus, maar, ik denk dat we met z'n allen er hartstikke over eens zijn. Ja. Dat we blij zijn dat we locatiekeuringen gehad hebben. Maar dat wij toch ook allemaal het netwerk missen en het bijpraten en noem maar op. Ja. Dus die gezelligheid. Dus we hopen dat het dit jaar weer terugkomt. Ja. Nou, Want jij zegt eigenlijk aan de ene kant het sociale gebeuren. Dat, Hoort er ook bij. het gevoel van, we zijn met z'n allen allemaal Friese paardenfokkers. Kijk, dat je hebt is het ook wel- hengstenkeuringsgevoel, je hebt de centrale merriekeuring, je hebt die Fokdagen, je hebt zoveel evenementen tussendoor. Dat moet ook blijven, dat moet ook bestaanderig Juist, houden. ja. Los van het Marins, want jij bent iemand die natuurlijk heel erg rekent, kan ik me voorstellen. Kunnen de kosten, of zeg maar, moet de prijs van veulens omhoog om het aantrekkelijker te maken, het fokken? Altijd, ik zeg altijd. Ja, heel maar ik denk ook dat ik volg dat dan een klein beetje op social media, zeg maar. En je merkt wel dat er ook weer fokkers zijn die ook weer opstappen, zeg maar. Hè? De jonge mensen die een Friese merrie hebben aangeschaft, heel veel zin hebben om een leuk veulentje te fokken, niet weten waar ze moeten beginnen. En dan bijvoorbeeld een vraag stellen op social media. Een goed begin, denk ik dan. Ik vind het ook altijd heel leuk om te lezen. Ik vind het ook altijd heel interessant om daar, de reacties daarop te lezen. Zo'n merrie, er wordt dan geadviseerd dat de merrie getest moet worden. Vervolgens, nou, de merrie is getest, die blijkt dan dragen te zijn. En vervolgens gebeurt er dan ook weer iets op social media wat dan minder leuk is. Waar bijvoorbeeld heel negatief op gereageerd wordt. Ik denk dat dat soort dingen ook niet helpend zijn voor fokkers om een keer voor de leuk een veulen te gaan fokken. Die mensen hebben zelf een fokdoel. Die willen gewoon een fijn recreatiepaard daar weer uitfokken. Ja. Die hebben niets met keuringen, die willen niets met keuringen, maar die willen gewoon een leuk veulen fokken. Ik denk dat het ook belangrijk is dat we met z'n allen die enthousiasme ook houden. En het hoeft niet een keuringstopper te worden en het hoeft niet een mega sportpaard te worden, maar gewoon een leuke Fries. En dat dat ook gewoon erg belangrijk is, dat we dat er gewoon... zulke mensen dan ook weer helpen en stimuleren en enthousiast houden. Juist. Want wat er vervolgens op die social media gebeurde, deze dame in kwestie werd volledig afgebrand omdat een merrie drager was. Nou, en ik ken haar niet, ik hoop dat ze alsnog dat leuke veulen gaat fokken. Ja. Dat heb ik ook uitgelegd, meerdere met mij. Sabine Zwaga heeft er dan ook weer op gereageerd, leuk, gelukkig. Maar dat ook niet echt helpt, dat het paard wat af en toe wat in negatieve reclame komt. Hè? Nee, dus een stukje voorlichting zit er ook bij. Ja, hè, communicatie, hoe fok je zo'n veulen. Ja. En, waar hou je rekening mee? En als je dan een merrie hebt die dan toevallig drager is, dat geen probleem is. Juist. En kies een vrije hengst. En daar is ook nog heel veel, daar mist ook nog heel veel kennis. Ja. En als we het hebben over het vak voor dummies, zeg maar. Juist, heel goed. Ja. Ja, er is wel veel kennis beschikbaar, vind ik, bij het stamboek. Als je kijkt met blogs toevallig over de veulens, maar zien wat voor kennis er allemaal is. Misschien meer de kunst om te wijzen, wel, jongens, daar kun je het ophalen. Hè. Absoluut. Maar toch merkte je in die reactie op dit social media platform, dat hoe vaak het ook werd uitgelegd, hoeveel die kennis ook beschikbaar is, dat ergens dan gaat daar iets mis. Ja. Nou, volgens mij kunnen we in zo'n geval alleen maar zeggen blijven herhalen en blijven roepen en vooral doorverwijzen. Jan, ik denk dat de tools, de boeken en deze KFPS College Tour helpt er natuurlijk ook aan mee om toch breedte te verspreiden. Bouk, had jij nagedacht over van hoe gaan we mensen enthousiasmeren voor de fokkerij? Nou ja, kijk,
ja, bepaalde stamboeken, dat is misschien het inschrijfgeld wat goedkoper dan bij het Fries paardenstamboek. Het is al een vrij duur stamboek. Dan moet je toch wel een beetje omdenken dat je de mensen daardoor niet de verkeerde kant op drijft. Dus, maar bij het KWPN bijvoorbeeld, daar heb je bij de tuigpaarden heb je dan vul- en kijkavond. Dan komen het fokkers bij elkaar, die nemen het veulen mee, merrie mee. En die laat het veulen daar even een rondje draven met de merrie. En iemand die interviewt dan de fokker waarom die keuze heeft gemaakt. En een verhaaltje erbij. Ja, dat is voor een beginnende fokkers is dat wel weer interessant. Heel goed idee. Ja. Dus dat vind ik zelf wel, vond ik wel een goeie. Ja, dat is een goede. Ja. Check, die vinken we af. Daar kunnen we vast nog wel een keer wat mee. Vooral ook om mensen te enthousiasmeren van zo doe je fokkerij. Ja, Op precies. die manier. Maar ik denk dat, ik denk dat bepaalde fokkers misschien ook wel een handje kunnen helpen. Komen ze nodige jonge fokkers uit en praten ze een dag over of een morgen bij een kop koffie. En ik denk dat het een heel goede zaak zou zijn. Ja. Een mooi voorbeeld is Anton Schut zelf met Nadia de Hollander, zoals die dat gedaan heeft. Ja. Met zijn fokkerijkennis en ook zijn fokkerij en merrie, zeg maar, die hij uiteindelijk beschikbaar gesteld heeft. Prachtig. Dat is een mooi voorbeeld zelf. Ja. Ja. Dat is een prachtig voorbeeld. Dat is een ervaren fokker die ja. nieuwe fokker op weg helpt. Ik denk dat dat ook in jouw voorbeeld, Amarins, van zo iemand op social media dan ook een goed idee zou kunnen zijn. Ja. Om zo iemand dan te koppelen aan een ervaren fokker. Ja, absoluut. Nou ja, dat weet ik dan wel. Dat ze daar met het jong KVPS wel weer mee bezig zijn. Om de jong versus oud. Ja. Hè, de discussie hebben we natuurlijk Ja. al in de Friso. Maar ook om jonge fokkers met oude fokkers te koppelen. Een soort halve dating gebeuren. Nou, we noemen ze tegenwoordig ervaren en onervaren. Want we krijgen telefoontjes. Ja, een oude fokker. Oh, jong kan en niet- oud. het kan een jonge Dat kan ervaren ook niet fokker meer. zijn. Dat mag ook al niet meer. Ja. Nee, maar dat is wel helder. We proberen die lijntjes Ja. te leggen, zou ik maar zeggen. Want het is wel een opgave natuurlijk om meer fokkerij te doen. Ik kijk even naar mijn telefoon. Daar krijg ik de vragen binnen van onze kijkers. Iemand heeft het toch over karakter. En dat is denk ik waar we het ook wel iets over gehad hebben. Het zegt 35% van de Friese paarden gaat toch naar de recreatie. We moeten dat karakter niet ongelooflijk koesteren. Want dat is onze goede naam van ons Friese paard. Uniek punt. Ja. Ja, eens denk ik voor de liefhebber die dat paard zoekt. Kijk, uiteindelijk denk ik wel dat als je de ambitie zou hebben voor hogere dressuursport, dat dan misschien qua karakter gewoon te weinig is. Nou ja, en dus volgens mij moet je het ook nooit uitsluiten, het ene niet. Dus ik zou zeggen, er is een groep die kiest voor minder karakter en een groep die kiest voor meer karakter. En beide is goed. Ja. En voor mij moet je zelf die keuze maken. Maar vanuit onze ervaring is dat je als je probeert wat hoger te komen in de dressuur, dan heb je uiteindelijk wel een karakter nodig dat het paard voor je gaat werken. En daar hoef je niet voor te kiezen. Nee. Dat is gewoon een eigen keuze. Nou, ik denk dat we ook al helder aangegeven hebben, is dat we dus een paard willen wat je aan kan zetten als het nodig is. En heel betrouwbaar in de omgang is. Zeg ik het goed zo? Ja. Ja, hè? Dus dat is eigenlijk ook wel een klein beetje wat in de fokwaarde betrouwbaarheid zit verankerd. Een stukje stalgedrag. En dat is een van de onderzoeksopgaven voor de toekomst zelf, om dat te proberen zo objectief mogelijk in beeld te brengen met betrouwbaarheid, inzet zeg maar, van dat karakter. Want dat is toch ook het visitekaartje van het Friese paard. Dat is gewoon zo. Ja. Helder. En Bouke, jouw voorstel van die jonge hengsten blijft toch de gemoederen bezighouden. Is het een idee, zegt er iemand hier, om een wildcard uit te delen? Gewoon te zeggen van, die hengst krijgt de mogelijkheden. Maar dan moet hij wel ingeschreven kunnen worden in het hoofdstamboek. Wat er meteen achteraan is. Ja, er zijn genoeg mogelijkheden om een hengst daar nog te krijgen. De herkansing is er. Maar bij mij gaat het er echt specifiek om. Die hengsten die nog geen veronderzoek hebben gedaan en die qua verwantschap heel interessant zijn en qua exterieur ook interessant zijn. Ja, laat die gewoon, dat kunnen 3 of 4 hengsten zijn in een bepaalde jaargang. Laat die gewoon 50 merries dekken, dan kom je op 200 merries. En dan krijg je, laten we zeggen, 75 merries en 75 hengstjes. En dat is voor de valkerij later weer heel interessant. Ja. Zou je zelfs zo'n hengst wel willen inzetten? Ja, ik heb hier net een op stal zien staan. Oh, Dat is een Omer Ulke. Ik zou er zo 3 merries onder zetten. ja. Qua verlandschap.
En qua exterieur ook. Dus Goed. Geldt het voor de anderen ook? Zou jullie ook wel iets voor voelen? Hengsten met een wildcard om die in te gaan zetten? Ja? Ja, ik ben er vanuit de tuigpaardenkant helemaal gewend. Want daar kruisen we alle kanten op. Met Hackney en met Saddlebred. Ja. Nou, we praten hier over gesloten stamboek. Dus als je interessante, onverwante hengsten hebt, zou dat best, als dat zeg maar, via het stamboek geregeld kan worden, graag. Ja. Nou, die discussie kunnen we goed voeren, denk ik, met elkaar. Ja. Dat een keer, Kijk, en als je van tevoren zegt waarom jij 1, 2 of 3 hengsten daar geschikt voor acht, gelet op het fokdoel, gelet op onze fokkerij, en je legt dat met elkaar vast. Nou ja, dan weet ook iedereen, als je afgeserveerd wordt, waarom we dat geprobeerd hebben en waarom dit dan niet gelukt is, zeg ik altijd maar. Nee. Niet achteraf, maar vooraf moeten we dat transparant Duidelijk presenteren. communiceren. Ja. Ja. Als je Ja. die kant op wil. We hebben het ook even over sport gehad. Ik had ook nog wel een andere stelling of zeker uw vraag ook op papier gezet. Jij praat veel over dressuur, Roelof. En Jan meer ook over tuigen en Bouke ook. Zijn tuigen, dressuur en mennen eigenlijk disciplines waar je op dezelfde manier mee kunt fokken in de sport? Of zouden we dat wat meer uit elkaar moeten halen? nou, dat heb ik altijd al gezegd en daar blijf ik natuurlijk ook bij. Ik denk als je een goed tuigpaard gaat fokken of wilt fokken, als je daarvan uitgaat, van het uitgangsmateriaal, dan hoop je goed tuigpaard te fokken, maar alle paarden worden geen tuigpaarden. Dus wat er overblijft, die zijn heel geschikt voor het mennen en voor de dressuursport. En voor de dressuursport ben je een goed achterbeen nodig, voor de menspaard eigenlijk ook. Je moet toch een paard hebben die de schoft omhoog kan brengen en die goed kan lopen. Dus ja, je moet nooit zo willen dat je 3 richtingen krijgt. Een menpaard en een dressuurpaard en een tuigpaard. Want dan doe je het stamboek tekort en dan draai je de nek om. Ja, voelen jullie dat ook zo? Ja, ik denk niet dat je een stempel zetten moet, inderdaad. En, kijk, ik lees altijd, ik ben geen sportervaringsdeskundige, maar altijd de dressuurmatige aanpak van paarden. En dat geldt veel voor het mennen, maar ook voor tuigen. En ik zie bij tuigpaard bijvoorbeeld Lanta, nou, waar Harry van Middelaar staat, van Jan Schep. Ja, die wordt langzamerhand ook onder het zadel gereden, dus die wordt dan de andere kant, gaat van tuigen naar het zadelkant. Maar het begint altijd bij de dressuurmatige kant van het werken en de inzet en paard klaarmaken, zeg maar. En ook vooral tijd geven. Ik lees naar de KWPN dressuurwereld vaak. Ik heb een jong paard dat 9 of 10 jaar is, zeg maar. En wij willen altijd een paard met 2,5, 3 jaar moet hij alles bijna al kunnen. Ja, ik denk als je een goede paard hebt, geef ze tijd. Ik weet wel, economisch is voor sommige hengsthouders geen perspectief, maar... Ja. Helder, Roelof? Ja, het ene sluit het andere ook niet uit, denk ik. Wij hebben ook wel paarden gefokt die beide kunnen. Dus en dressuur en tuigen. Dus het hoeft ook beslist niet, het ene hoeft het andere niet uit te sluiten. Helemaal eens met andere sprekers dat het niet uit elkaar getrokken moet worden. Dus dat je niet speciale richtingen krijgt. Dat zou wat mij betreft helemaal niet goed zijn. Precies. Nee. Die veelzijdigheid moet blijven. Ja hoor. Bouke. Tijd is natuurlijk ook veranderd. Hè? Vroeger, in de jaren 60, 70, 80 misschien ook nog wel. En nog had je die tuigrijen ook met, ja, noem maar Watsema vroeger, Bob Hofstee, de Bouwmars. En had je nog wat een ander type soort paard. Toch ietsje weker in de rug, ietsje verticaler hals. En ja, die waren natuurlijk voor de rijdbaarheid onder het zadel wat minder geschikt. Maar kijk, de tijden zijn ook veranderd. Het paard is wat moderner geworden, is ietsje hoogbeniger geworden. Hoe er op mij ook niet hoogbeniger, want een lang voorbeen en een lang achterbeen gaat de kracht er ook uit. Maar het paard wordt tegenwoordig ook anders getraind, meer dressuurmatig. En dan ben je zeker die te verticale hals niet nodig, want dan heb je er problemen mee. Dus hij mag ietsje horizontaler zijn. Maar als je een paard goed over de rug kunt trainen en hij is goed gebouwd, heeft een goede lendenpartij, heeft een goede achterhand, dan gaat hij wel met de schoft omhoog lopen en zal later ook wel front willen maken als hij de kracht heeft. Dus dat is ook iets wat de tijd veranderd heeft. Helder. Ja, dus de vraag is anders geworden van Ja. de gebruikers. Kan je eigenlijk wel stellen. Ja. Ja. Marins? Ja, ik zou die splitsing ook niet maken. Nee. Die veelzijdigheid koesteren die we hebben met... Ja. En tuurlijk, het ene paard heeft meer aanleg voor. En ik denk dat dat juist mooi is. Want als jij een paard koopt, dan heb jij een specifiek doel voor dat paard. En dan kun je zelf je uitweg wel vinden
in de verschillende typen Friese paarden die we op dit moment hebben. Ja, helder. Ik kijk nog even of er nog wat vragen binnen. Iemand die vraagt zich af... Kan een paard met een kort afhellend kruis met een korte broekspier een goed sportpaard zijn? Dat is een... Zeer specifiek. Ja, ik zou Bouke al lachen. Die weet ik wel. Kan dat, Bouke? Ja, als hij een super karakter heeft, kan het vast. Ja, hè? Nou, dan zijn we precies waar we eten willen. Ja. Ja, natuurlijk kan dat. Ja. Ja, toch? Ja, helemaal goed. Een vraag over het oude, tussenhaakjes oude type Friese paard. Wat grover model met veel behang, maar de fokkerij wordt moderner, meer sport. Is splitsen een optie? Een modern sporttype en wat een grover barokachtig type. Dat is misschien ook wel een beetje de splitsing die we in het buitenland wel eens horen. Dat ze daar toch wat graag voor de wat ouderwetse type Fries gaan. En wij hier misschien voor de wat langgelijnde, hoogbenige Friese paard. Hoe zitten jullie daarin, Roelof? Ja, Ook weet maar ik weer. niet. Kijk, wat mij betreft zou ik dat niet direct splitsen, geloof ik. Nee. Ik denk dat er nog steeds de meer barokpaarden zijn en overblijven, ook wel. En die blijven er ook wel. Zal misschien wel afnemen hoor, in de loop van de tijd, maar die zullen er nog wel blijven. En de hoogbenigen, die zijn er ook, dus mensen moeten gewoon zelf kiezen. En nee, ik geloof niet dat ik er blij van zou worden dat er een richting gekozen wordt. Nee. Nee. Dat hebben we eigenlijk al vaak gezegd. Die veelzijdigheid, Jan, alle kanten in te kunnen zetten. Nou, ik ben het met Roelof wel eens. Kijk, die barokke kant die komt eeuwig met een terugslag in je fokkerij wel terug. Dat zal blijven. Maar ja, de doelstelling is toch de moderne Fries, dacht ik, naar de toekomst toe. En dat zou ik niet graag loslaten. En daar past gerust een koninklijke uitstraling bij. Kijk om je heen, zeg, met lange manen, met de voorpluim en ja, noem maar op. Dus het aansprekende Friese paard moet blijven. Dat is een ding wat zeker is. Maar dat hoeft voor mij niet barok. Meer, dat is voor mij niet uitgesproken. Nee. Nee, gewoon, er zijn nu ook genoeg paren, die paren met heel veel behang. Die misschien wat moderner uitstraling hebben. En dat vind ik wel zo mooi. Juist. Ja. Nou, ik denk dat we een heleboel dingen bij de kop gehad hebben. Ik denk dat het goed is dat we de avond heel voorzichtig gaan afsluiten. Aan jullie, panel, heeft nog één laatste vraag. Stel, we hebben nu mensen hopelijk geenthousiasmeerd voor de fokkerij. Die gaan allemaal nog extra veuletjes fokken. Hey. Wat is het advies wat jullie aan de nieuwe fokkers als eerste zouden willen meegeven? Wat is het allerbelangrijkste? Bouke? Nou ja, ga je verdiepen in het hele gebeuren. En daar bedoel ik ook in merrielijnen. Je hebt gewoon genoeg mogelijkheden ervoor. En als je ergens mee begint, begin direct met iets goeds. En ik zou ook adviseren, vooral in jonge fokkers, praat eens met oudere fokkers. Daar kun je heel veel dingen van opsteken. Juist. Ja. Heel goed. Anne-Marins? Ga naar keuringen, bezoek mensen, wat Bouke zegt inderdaad. Leer, lees, eet het bijna op, zeg maar. Ja. Ja. Al die informatie die er is, maak daar gebruik van. Ja. Er is veel, we weten veel en Ja. zoek het op. En dat gaat niet vanzelf, hè. Dat duurt jaren. 10.000 uur en dan ben je er goed in, heeft Maurits verteld. Dus 10.000 uur. Ja. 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 Jan, wat is jouw advies? Ja, uiteraard de kennis in de praktijk en de doorgefokte stammen, zeg maar. En haal ook je kennis gewoon bij het stamboek op. Er is heel veel beschikbaar. En het is allemaal hulpmiddelen, je moet niks, zeg ik altijd. Maar het is er wel, dus als je het gebruiken wilt, het is er. En zo verrijk je toch je kennis elke dag. Juist. Ja, het meeste is gezegd. Wat mij betreft, kijk, voor mij is het wel verdiepen. Keuringen bezoeken, paarden bekijken, maar ook vooral je eigen ding blijven doen. Hè. Dus wel gewoon je eigen hart volgen van mij, je eigen lijn. Dan komt het vast goed. Ja. Niet te vergeten, je eigen hart volgen. Ja, je moet je eigen dingen doen. Dat vind ik een mooie, dat vind ik een mooie afsluiten, want laten we maar eerlijk zijn. Het ging vanavond niet over goed of fout, het ging over hoe doen jullie het en met wat voor gedachten erachter. En een tikkeltje eigenzinnigheid vinden we natuurlijk toch wel weer leuk. Want laten we eerlijk zijn, waar was ons stamboek geweest zonder eigenzinnige fokkers? Precies. Precies. Ja. Dus hartstikke mooi.
Dames en heren, we gaan afsluiten deze KFPS College Tour nummer 5. Natuurlijk met dank aan de fokkers die vanavond wilden aanschuiven. Wij zullen straks na de uitzending nog jullie even van een prachtig cadeautje voorzien. Met dank voor de medewerking. Ik hoop dat u thuis genoten heeft. Heeft u nog vragen, opmerkingen, verzoeknummers? Want we gaan zo'n Fokkerscafé nog een keertje overdoen in april. Dan laat het ons weten. Dan zetten we de fokkers aan tafel waar u ook graag wat meer van wilt horen. Niet in de laatste plaats natuurlijk bedankt voor Stal Chardon. Dat wij op deze fantastische plek onder het toeziend oog van alle hengsten, de stamboekhengsten aan de rechterkant en de voorrijdaghengsten aan de andere kant, dat we hier mooi konden zitten. Het geeft toch een beetje een kerstsfeergevoel met de mooie lampjes. Dus dank jullie wel. Ook hartelijk bedankt voor alle mensen achter de schermen die u nu hier niet ziet, maar die zorgen voor geluid en voor beeld. En dat de vragen doorgegeven worden. Zonder hun had het natuurlijk ook niet gelukt vandaag. Dus heel hartelijk bedankt. Laat het ons weten. Wij gaan weer door met de college tours. Ik ga even stiekem op het beeldscherm kijken. Ja, de college tours volgende week hebben we er nog één gepland. Waar gaat de nieuwe IRR-regeling voor paarden betekenen? Dat is een college die Marijke gaat geven. Advies is ook, kijkt u toch even mee, want als paardenhouder heb je daar je eigen verantwoordelijkheid in. Het is goed om te weten wat u daarvoor moet doen. En vanaf daar gaan we lekker door met de college tours, want het is succesvol. Mensen vinden het fijn en u kunt het ook nog een keer weer nakijken als u wilt. In Engels ook nog, dus voor onze buitenlandse leden geweldig. We gaan donderdagavond gewoon door met KFPS-avonden. 11 maart, veel voorkomende veulenziektes. En daar zal dierenarts Berit Boshuizen van de dierenkliniek Wolvenga wat komen vertellen. 18 maart, hoe werkt het met embryotransplantatie? Hier ook al even te sprake geweest. Karin Hendricks, die is daar zeer ervaren in en die gaat ons daarin meer vertellen. Op 25 maart de voorbereidingen voor het keuringsseizoen. Hoe maak ik mijn paard keuringsklaar? Daar staat nog geen naam achter, maar daar zijn er wel mensen voor gepolst om dat handen en voeten te geven. Dat wordt ook leuk. 1 april, alles over de aanlegtesten IBOP en ABFP. Dat wordt gegeven door Wietke Schut. 8 april is het, hoe werkt het met predicaten en welke worden wanneer toegekend? Met Sabine Zwaga en IJs en wederdienende. Ziet u mij 15 april weer met een Fokkerscafé op stal met Fokkers andere locatie. Andere mensen, andere paarden, maar hetzelfde meisje. Dus we hopen dat u komende weken nog weer zullen zien met de college tour. Dank u wel voor het kijken. Dank hier allemaal. Een hele fijne avond verder en tot ziens.